Dit regenboogverhaal gaat vandaag over een kleine flamingo. En kleine flamingo's die zijn grijs. Die zijn nog helemaal niet roze. En deze kleine flamingo, die heet Mingo, die vindt dat best wel moeilijk. En hij wordt boos en verdrietig en nou, weten zijn vader en moeder het ook niet helemaal meer. Nou, we gaan eens kijken hoe dat gaat. Nou, hier zie je Mingo. Even kijken of je het zo kan zien. Ja. Oh ja, hij zet zijn kin helemaal omhoog. Nee hoor. Dat zie je al aan de tekening. Die vader en moeder die kijken maar een beetje van, oh nou, oh oh, hoe zit het nou? Ja, lastig. Ik wil niet vliegen, zegt Mingo. Hij haalt zijn kleine vleugels dicht tegen zijn lijf. En ik wil ook niet op één poot staan. Ach, zijn mama streelt over zijn grijze veren. Toe nou, zegt ze. We vertrekken naar het grote groene meer. Nee, ik ga niet mee, zegt Mingo. De grote meer is stom. Hij verstopt zich tussen de lange poten van zijn mama. En als hij naar boven kijkt, ziet hij een grote roze wolk van veren. Dat vindt hij fijn. Maar daarna kijkt hij naar zichzelf. Zijn donzige veren zijn grijs. Ik ben lelijk, zegt hij. Ik ben grijs en lelijk en mijn poten zijn veel te kort en alles is stom. Hij stopt zijn hoofd in zijn veren. Papa en mama kijken elkaar aan. Ja, het is goed dat je laat zien hoe je je voelt, zegt mama. Je bent droevig en boos en bang. Zo voel ik mij ook. Ik ben droevig omdat je niet wil vliegen. En ik ben boos omdat jij niet op één poot wil staan. En ik ben bang dat je nooit groot zal worden. Maar ja, kom, we vertrekken naar het meer. Ik ga niet mee, zegt Mingo koppig. Mama vertrekt. Mingo blijft staan. Papa vertrekt. Oh, daar staat hij dan helemaal alleen. De kleine veertjes van Mingo die trillen in de wind. Ik wil hier niet alleen achterblijven, roept hij. Kom dan mee, roept mama van een eindje verderop. Mingo zet twee stappen vooruit, dan blijft hij staan. Mama en papa zijn al voorbij de eerste kleine plassen. Is het grote groene meer nog ver? Vraagt Mingo. Nog heel ver, zegt papa. Dan fluit de wind de tonen van een vrolijk liedje. Papa begint te zingen. En mama begint te zingen. Maar Mingo zegt niets. Samen stappen ze naar het grote groene meer. Vele dagen en nachten lang. Hier gaan ze. Ho. Je ziet dat hij eerst nog echt niet wil. En daarna kijkt hij een beetje bang. Maar hij loopt toch maar wel. En papa en mama die blijven vanuit de hoogte met de lange nekken maar heel goed kijken hoe het met Mingo gaat.
S'nachts stopt papa met lopen. Dan slaapt hij op één poot. Mingo probeert het toch maar ook. Hé, hij valt niet om. 'S morgens willen papa en mama toch nu wel sneller gaan. Dan klapperen ze met hun vleugels. Mingo probeert het ook. Hij leert zo om laag te vliegen op de wind. Op die lange reis verliest Mingo zijn kleine grijze veertjes. Ze vallen zomaar uit. Maar nu komen er ook nog andere grote mooie en roze veren voor in de plek. Nu is Mingo half grijs en half roze. En zijn poten zijn langer. Er zijn nog andere kleine vogels die met hun papa en mama naar het grote meer reizen. Ze maken grapjes samen en fluiten liedjes. Ze spelen tikkertje en verstoppertje. Ze worden ook vriendjes van Mingo. Ze verliezen allemaal hun grijze veren en worden zo groot en sterk als papa en mama. Dan komen ze eindelijk aan. De grote meer is echt heel groot. Tot aan de horizon strekt hij uit. Het lijkt wel een zee. En hij is zo groen, omdat hij vol met lekkere plantjes en diertjes zit. En Mingo is nu echt helemaal roze geworden. Hij steekt zijn lange nek uit en is even groot als de andere flamingo's. Overal waar hij kijkt, ziet hij roze wolkjes vol roze vogels. Allemaal vrienden. Hij klappert met zijn grote sterke vleugels en gaat dan rustig op één poot staan. Onder hem is alles smakelijk groen. Boven hem is alles blauw. En naast hem, daar is alles roze van zijn familie. Wie weet nog wat Mingo niet wilde doen? Denk maar eens eventjes terug. Wat wilde hij niet doen? Waar willen zijn papa en mama heen gaan? Die willen blijkbaar per se ergens naartoe. Maar waar willen die flamingo's naartoe? Wat gebeurt er onderweg nou allemaal? Misschien gebeurt er niet echt iets. Misschien gebeurt er niet echt iets buiten hen. Maar misschien gebeurt er iets met Mingo zelf. Dus er gebeurt in ieder geval iets onderweg. Maar wat dan? En hoe ziet Mingo eruit als ze eindelijk bij het grote groene meer komen? Waarom was Mingo zo droevig in het begin? En waarom was hij zo boos? Waarom was hij bang? Hoe zat dat nou? Zijn jullie ook wel eens droevig, of boos, of bang, of allemaal tegelijk, of droevig en boos, of boos en bang, of droevig en bang? Maar dat is moeilijk, hè, om dat allemaal tegelijk te voelen. Zijn moeder was ook droevig, boos en bang. Dan waren ze allebei tegelijk droevig, boos en bang. Dat is echt soms heel heftig. Ik was wel droevig deze week. Ja, kan ik ineens geen les meer geven. Ik probeerde het zomaar te doen. En het lukt ook wel. Maar daarom was ik droevig van de week. En wat
wat ik dan doe, dan neem ik wat tijd voor mezelf. Want als ik gewoon doorwerk, of gewoon maar doorga, ja, dan is het net alsof ik mijn verdriet even in de koelkast opsluit. Maar dat voelt helemaal niet fijn. Dan kan ik het wel een beetje negeren of zo. Maar dat helpt niet. En het voelt zo opgesloten. Dus dan stop ik even waar ik mee bezig ben. En dan ga ik goed luisteren naar mezelf. En soms moet je dan huilen. Of soms zit je gewoon stil. En dan, als je dan goed luistert naar jezelf, kun je ook goed merken waar je eigenlijk behoefte aan hebt, waar je eigenlijk zin in hebt, of wat jou goed helpt. Bijvoorbeeld een kopje thee, of dan merk je, oh, ik wil eigenlijk helemaal alleen zijn. En dan ga je even lekker alleen zijn. Misschien heb jij wat ideeën wat je zou kunnen doen als je verdrietig bent. Misschien weet jij nog de laatste keer dat je verdrietig was. En hoe kan een ander dat aan jou zien, dat je verdrietig bent? Hoe zou een ander dat nou kunnen zien? Hoe kun jij bij een ander zien dat diegene droevig is? En hoe kun je het zien als iemand zijn verdriet in de koelkast heeft gestopt? Hoe kan een ander dan nog steeds zien dat je verdrietig bent? Dan kun je het eigenlijk alleen maar zeggen. Of je merkt dat iemand stil is of zo. Ja. Nou, ik ben heel erg benieuwd naar jullie antwoorden. Wat verandert er allemaal bij Mingo? Er verandert heel veel bij hem. Wat verandert er allemaal voor hem? En wat zou je willen dat bij jou verandert? Wat wil jij dat er bij jou verandert? Ga daar maar eens even lekker over nadenken. En nadenken gaat soms heel goed. Bij een wandeling of een tekening